Patsidari, wat was nou? Nou, dit is een vogelspin. Die is misschien al schoon, maar deze libbet net meer. Dus nou waar ik hem wel even op mijn hand te lezen. Maar waarom heeft u die vogelspin voor u pakt? Nou, ik wil je hem eigenlijk even wat zien letten, want een spin kan heel goed, eigenlijk heel goed met heel weinig vocht omgaan. En deze vogelspin die heeft hier spleten en die zitten voor de long van de vogelspin. En die spin die ademt dus op een andere manier als meesken. Meesken die ademen door de moelen. En dan verlies je dus ik een protte vocht. En dan is het misschien wel schoon als het in de spiegel allemaal blaast. Dan wordt het vochtig en dampig. En ik als boetenkomst, als het heel koud is, dan blaas je wolkjes. En dat is vocht dat de meeske verliest. En dat heeft die spin net, want die heeft hier spleten en die zitten voor de long. En die kan die uitsluiten en daardoor verliest hij dan geen vocht. Dus een spin die kan in een hele droege omjouwing libje, in de woestijn of zo? Ja, een spin kan ik heel goed in de woestijn libje. Dan s'morgens bijvoorbeeld als het 's nachts heel koud is, dan zijn er al dauwdruppels in de woestijn. En die paar dauwdruppels die kan die spin dan opzoegen en daar kan die van libje. Nou zit toch nog altijd maar die vogelspin op die haan. Altijd best libben hier, is het dan niet die? Nee, dan hie ik dat eigenlijk net wat. Want deze spin die heb ik op het achterlief herken zitten en die kan ze uitzetten aan je haan. En dat kan heel bot jokje. En dat ben natuurlijk een giftige spin, dus nee, dat hie ik dan net wat.